Chauffeurs van Arriva en Kielbus hebben joerd het nieuwe busstation van Ljouwen testen. Het station werd tussen nu en 2018 volslijn vernaaid. Maar voordat het werk los kan, moet eerst besjoen worden als de indieling ik werkt. En dan krijg ik even de meesten eruit letten. Dat weer de uitstaphalte waar we begonnen binnen. En we rijden nu naar de buffer. Het plak werd bij de bussen wel zetten of van chauffeurwisseling matten of van de om pauze kennen, van een bakje koffie. Het nieuwe station krijgt een zogenaamd visgraatmotief, waarbij het alle perrons njonken elkaar komen te lezen. Hoe het dan rieden worden moet is berekenen door de computer. Dags wonen gemeente, provincie en de busbedrijven ik in de praktijk testen als het al klopt. Nou, we beginnen wel vanuit dat het zo is, maar het blijkt toch dat vaak in de praktijk op het moment dat verschillende chauffeurs, dat bij meesten en geen computersimulaties, als die ik echt met het tempo wat ze normaal gesproken straks rijden, altijd en ik echt klopt. En dat zal afwijkingen van centimeters wezen en net van meters, want het staat dichtbij zit natuurlijk wel bij. En het komt soms op centimeters aan, dus maakt het wel goed. Het nieuwe station dat 20 miljoen euro kost, is in 2018 klaar. En dan moeten de chauffeurs het nieuwe paard dus vinden kunnen. Ik denk dat het een kwestie van wennen wordt. Ja, ik denk net dat het moeilijker wordt. Dat lijkt het mij net. Nee. Maar als je doet oefening maar pion, dat is misschien zelfs nog wel ingewikkelder als dat het dadelijk echt is. Ja, dat denk ik wel. Het is natuurlijk, als er een compleet perron loopt met verheging en zo wat, dan weet je waar je precies langs rijden moet. En als je hier en daar een pion staan en daar moet je op reageren.